Rond 3:30 vannacht hebben passanten hier een verdacht pakketje aangetroffen. Zij vertrouwden het niet en hebben de meldkamer van de politie gealarmeerd. Die is ter plaatse gekomen. We hebben een onderzoek ingesteld. En daarbij is ook een bomverkenner van de politie, die hebben wij in dienst ingeschakeld. Zodat die kon bepalen of er sprake was van een serieuze dreiging. En wie het een serieuze dreiging? Ja, voor ons wel, want we zijn inmiddels opgeschaald. We zitten nu in de ochtend en de EODD is inmiddels aan het inpakken, maar staat achter mij. En die hebben het pakketje kunnen ontmantelen. En wat zit er precies in het pakketje? Ja, dat is nog niet bekend, dat gaan we onderzoeken. Daarbij wordt de EODD ingeschakeld, maar ook de NVI en onze eigen technische recherche. En gezamenlijk gaan we ernaar kijken, ja, wat is precies de aanleiding geweest, maar wat zat er ook in het pakketje. Ja, dan waren er ook wat mensen in de buurt. Ben er gewoon ontrommen? Nee, het ontruimen is niet nodig geweest. We nemen daarbij geen risico's, dus we hebben de ring rondom het verdachte pakketje groot weggezet. Maar uiteindelijk is het ontruimen niet meer nodig geweest en kunnen wij inmiddels de ring kleiner maken. Hoe lang denk je nog dat het oorzet bloot hier? Nou, dat is nog moeilijk te zeggen. Ik denk dat ze nog wel bezig zijn. De EODD is eigenlijk net klaar met het ontmantelen. Die heeft het pakketje veilig gesteld. Dus het kan nog wel een uurtje duren of misschien nog wel langer dat het hier is afgezet.